Ja, rechten, omdat ik rechtvaardigheid op de wereld wil. Dus daarom zal ik aanwezig zijn op 9 november bij de kick-off. Ardaybaan Ahai. Ik studeer bedrijfseconomie aan de Hogeschool van Amsterdam. Ik ben ook aanwezig op 9/11 bij de kick-off van AD Netwerk. Ik hoop dat jullie ook wel aanwezig zijn, want het wordt een gezellig en leerzaam moment voor ons allemaal. Ik zie jullie daar. Ardaybaan Ahai. Ik volg op de Hogeschool van Amsterdam Maatschappelijk Werk en Dienstverlening. Ik heb hiervoor MBO Totaalhandel gedaan, met succes afgeronden. Ik heb juist voor deze opleiding gekozen omdat ik mensen met problemen wil helpen. En ik loop stage bij Vluchtelingenwerk Nederland. En ik ben aanwezig op 9/11 op de kick-off van AD Netwerk. En jij toch ook? Ardaybaan Ahai. Ik studeer rechten aan de Erasmus Universiteit. Ik studeer dat omdat ik later een bijdrage wil leveren bij het wederopbouw van Somalië. En daarom ben ik erbij 9 november bij de kick-off van AD Student Network. Ardaybaan Ahai waxaan dhigtaa jaamacadda Fry University waxaan ka dhigtaa program la dhahayo fast food oo ah program diyaarin ah oo iskhakhliyaar waxaan ka dhigtaa social evidence qabayaan rabaa inaan mustaqbalka ka barto waxa igu qasbay inaan maadaas bartana waxa weeye aniga marka hore soo bartay macallinimo oo fieldiga isku dhow yihiin haddana rabaa inaan mustaqbalka dadkayga iyo qurbo joogta iyo gudaha joogta inaan wax kaga qabto waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka Arday Network inaad nagala soo qayb gashaan oo 9/11 oo 9 November ka dhacay in Holland.